Nou, ik ben dus bij Omroep Friesland. En ik ben dus bij Omroep Friesland. Ja, en naast mij zit een backing vocals. Ja, van een, ze gaat straks bij Willem Wartpiek. Daar komt straks Lokkie hoe? Lucky Dolly. Lucky Dolly? Ja, ik was het even kwijt. Maar Lucky Dolly, die komt helemaal uit Australië. En is de very famous is Lucky Dolly over there, ja. Hij heeft ook een broer, hè? Weet je dat? Hij heeft ook een broer, dat is ook een Dolly. Maar ja, het is allemaal dolende. Maar, zei ik het de backing van, maar wat is je naam? Gosja. Gosja. Gosja, heb je al meer backing vocals gedaan bij andere bandjes? Ja, zeker. Ja, ik vind backing vocals echt het leukste om te doen. Maar wat heb je dan gedaan? Bij wie? Nou, ik heb een school hiervoor gedaan. Artiest muziek op D-Drive. Oh, wat leuk. Oh, dat is heel leuk, want daar zit mijn neefje ook op. Ja, hoe heet die? Ja, die heet Jordi Bokhout. En mijn andere neefje, die hebt ook opgezeten, maar dat is een ander verhaal. Maar dat doen we straks wel even. Okay. Ja, hoe lang is dat geleden? Ik ben net afgestudeerd. Ah, nee. Ja. Heb jij er 4 jaar over gedaan? Ja, ik heb er 4 jaar over gedaan. Oh, nee, dan moeten we zo helemaal praten. Maar, nou, even kort sluiten. Nu, Lucky Dolly, ja. Straks komt nog een vriendin, is ook backing vocal van Lucky Dolly. Ja. En wat is de volgende beroemde artiest waar je mee gaat samenwerken? Met jou, toch? Ja, wat leuk. Nou, dan ga je bij mij de backing vocals doen. Nou, dat kan wel, want ik heb ook wel een paar liedjes. Nou, dan gaan we even adres uitwisselen, meid. Nou, zeg maar even dag tegen mijn volgers. Straks in Noorderwind. Deze jonge zangeres, hè, met Lucky Dolly uit famous Australian musician. En Gosja, toch? Ja. Oh, nou, het brood komt er ook uit. Nou, tot straks!